In Schaarsberg staan nog veel huizen welke begin 1900 gebouwd zijn. Het is de tijd waarin Schaarsberg aan zijn snelle groei begon. In 1896 is de spoorlijn Heerlen-Herzogenrath aangelegd. En in hetzelfde jaar is begonnen met de bouw van het station. Waar een station gebouwd werd, daar kwamen nieuwe woningen. Het oude politiebureau dateert van 1905. Het oud postkantoor. In 1908 gebouwd als woonhuis door Leonard de Bijen en zijn zuster. Oude lagere school van Leenhof, gebouwd rond 1920. De pastorie, honderden jaren jonger dan de Dekenale kerk. Deze oude huizen in de Lichtenbergstraat waren vroeger één grote oude boerderij van voor 1866. Huisje Loni, gelegen bij de flats achter de winkel. De Grachterweg staat nog een oud huisje. Huis Reinders, door de familie Reinders in 1902 gekocht van Borgans. Men vertelt dat Borgans dit huisje in 1832 geërfd heeft. Dit huis Bekkers in de Brugstraat staat er vanaf begin 1800. Dit huis, gelegen tegenover het gemeentehuis, is circa 1900 gebouwd door de familie Kwaadvlieg. Huis Beukman, gelegen aan de Hoofdstraat tegenover het Kerkplein. Deze oude huizen, gelegen tegenover het gemeentehuis, zijn ook reeds ruim 100 jaar oud. Dit huisje, in de volksmond bekend als het Rindershuske, werd 107 jaar geleden gebouwd en thans nog bewoond door de derde generatie Reinders. Het koetshuis, behorende bij kasteel Strijdhagen, is ruim 100 jaar oud. Ook dit tuinhuis bij kasteel Strijdhagen is meer dan 100 jaar. Zoals op de gevel staat aangegeven, is deze boerderij bij het kasteel gebouwd in 1691. Deze boerderij, annex watermolen, gelegen aan de Strijdhagervijver, is ook meer dan 400 jaar oud. Het kasteel Strijdhagen, omstreeks 1700 gebouwd op fundamenten van een ouder kasteel. De Overste Hof, gedeeltelijk ruim 4 eeuwen oud. De Kakershof in 1381 voor het eerst vermeld, dus ruim 600 jaar geleden gebouwd. Hoevenleenhof heeft een leeftijd van goed 400 jaar.
De dekenale kerk. Begin bouw 1621 en voltooid in 1699. Kapel Leenhof. Graaf Johan Frederik van Schaarsberg en zijn vrouw Fernanda van Wachtendonk lieten rond 1630 deze kapel bouwen. Ruïne van kasteel Schaarsberg, welk in 1571 gebouwd werd.